Vandaag kun je in de bibliotheken in Zeeuws-Vlaanderen schrijven voor mensenrechten. Mensen die vastzitten of benadeeld worden omdat ze opkomen voor rechten van de mens of omdat ze opkomen voor het milieu of andere zaken die er eigenlijk toe doen. Wat bent u aan het schrijven? Hè? Ik schrijf een brief aan de president van Ecuador. Waarom? Omdat er olie-industrie in de Amazonegebied is met een heleboel vervuiling. Mensen komen daar tegen in opstand, protesteren. En die worden onderdrukt. Op wat voor manier worden ze onderdrukt? Ja, ze worden vervolgd en bij iemand zelfs een bom voor de deur afgegaan om ze te bewegen, om te stoppen met hun protest. Uw brief, die is persoonlijk. Hoe komt die terecht bij de president van Ecuador? Via Amnesty International worden die allemaal verzameld en gaan die in een grote bulk gaan die naar Ecuador en worden daar bij die president afgeleverd. Heeft uw brief effect, denkt u? Ik hoop het wel, anders zou ik het niet schrijven. Wat schreef je nou in zo'n brief? Nou, ik verzoek hem die mensen hun mensenrechten te respecteren, met name, daar komt het eigenlijk op neer. En ze hun vrijheid te kunnen laten protesteren.